luchtraketten voor luchtgevechten buiten zichtafstand, doelaanwijsapparatuur en lasergeleide en GPS-gestuurde slimme bommen. De eerste van in totaal 213 F-16's is in 1979 door de luchtmacht in dienst genomen. De Koninklijke Luchtmacht nam de F-16 in gebruik als opvolger van de Starfighter en later ook als opvolger van de NF-5. De luchtmacht ontving de laatste F-16 van de in totaal 213 toestellen in februari 1992. Dit jaar viert de F-16 dus zijn 40-jarig jubileum. Beschikkend over deze nieuwe alleskunner pionierde de luchtmacht eind jaren 80 met het multi-role. Welkom op de Vleenbasis Ljouwertje. Welkom bij de livestream van Omroep Friesland. Wat je het komende uren schenkt is de aankomst van de eerste F-34 van Nederland die je definitief bloot. Het is het nog taststel dat makken is en dit is dan de eerste die je in Nederland een plakje krijgt. En dat gebeurt hier op de Vleenbasis Ljouwertje. Zeg achter mij een beetje het platform voor het nieuwe squadrongebouw van de Vleenbasis Ljouwert. Het plakt dus de F-34 ik wou opereren zal. Wat er nou op dit site gebeurt is dat er tasvragen binnen. Er wordt een stukje geschiedenis van de Nederlandse luchtmacht voorsteld. Hoe er de aeronautiek vliegen is, maar hoe er vliegtuigen dat ding is. Ja, ze binnen nu bij de F-section. En ze aasten dan zal wel duidelijk maken worden dat het gaat om of dat de F-34 er nou aan komt als het nieuwe taststel, de 5e generatie. Er is een heel soort discussie zelfs geweest over het F-34-programma, de F-34 zelf. Van omwenners benam om het leven. Maar als je zegt naar de politiek, dan heeft er een heel gedoog geweest om wat je taststel überhaupt wel keek. Is het net just het duur? Nou, in 2009 ben de eerste plan maken. Het Nederland een beetje inkocht in het programma. Er is 800 miljoen euro in stutsen. En zo'n dat moment hier in Nederland eigenlijk al een beetje de keuze maken voor het taststel. Maar in 2013 is dit definitief de knopen teruggehakt. Toen ben de eerste 12 taststel aangeschaft en is Nederland er mooi begon te vliegen. Dat badde ontnoot dat dus vooral in de Verenigde Staten. Dat zijn de eerste 8 taststel met maken. Het nieuwe taststel, dat is dus nu onderwijs naar de Vleenbasis Ljouwerta. Dat is maken in Cameri, in Italië. Het is weer alle oren Nederlandse tasstellen ik makken worden. Nou, Nederland heeft er een mooie oor. 30 besteld. Maar zat het nou, komt er in kwad nog weer een bestelling van nog eens njogen bij. Van dat aantal tasstellen komen er om de beide 15 hier op de Vleenbasis Ljouwert te staan. De rest zal verdeeld worden over Volkel en mogelijk nog te Iepen over Vleenveld. Er ben ook al plan om nog weer een taststel aan te schaffen. Nou, wat dat dan gaat, wie er juist een opstekker van het ministerie van Defensie. Want de kostprijs voor een F-34 is de aeronautiek behoorlijk omleeg. Die loopt nog op 22 miljoen euro. Een slompe yield, absoluut. Maar als je dat vergelijkt met wat de eerste taststel kosten, is dat al een heel stuk minder. Nou, we wachten hier nou op nog een aantal sprekers. Barbara Visser, de staatssecretaris van Defensie, het West. Burgemeester Buma van de gemeente Ljouwert, het West, de commandant van de Vleenbasis Ljouwert. Ze aanstaan volgen hier onder oren nog een vlieger, de eerste vlieger van de F-34. Dat is Laurens-Jan Vijgen. En nog een tal orenpommeranten, onder oren commandant luchtstrijdkrachten Dennis Luit. Nou, om 3 uur wordt dat taststel hier verwachten. Die maken dan een flyby. Komt dan ergens. Zul die uplinken, hoe is dat? Moet het hij 2 oren taststel die al in de lucht hingen. Dat binnen de Hawker Hunter en een Spitfire. En die 3 vliegtuigen ik nog weer begelaat terug 2 secties. Maak je dan een flyby hier over de Vleenbasis Ljouwert heen. En dan leidt er in het midden een rode lijn. En daar zullen er dwars doorheen om het eigenlijk te tonen aan het Nederlandse publiek. Ik een beetje een 3D-film die u bekeek, want terwijl wij de beelden op de schermen hadden, zag en wellicht heel veel vlak hier het applaus, zelfs de tribunes hier zitten aardig vol. Maar net alleen nog hier binnen de meesten, ik boet met veld, daar staan de wereldtoon spotters. En daar is ik, Maaike van der Hoek. Ja, dat klopt inderdaad. Het zit hier de wereld om het publiek. En die komen ik overal bij. De meesten hebben helemaal al je marsen
ja, witte te fien, want ze komen uit Duitsland, uit Breda, uit Rotterdam, maar ik gewoon uit de buurt natuurlijk. En een van die meisken die komt uit Breda. Ja, meneer, wat is uw naam? Martijn Jansen. En u bent helemaal vanuit Breda hier naartoe gereden. Moest u heel vroeg opstaan? Ja, ik was om 4 uur op vanmorgen. Dus ja, ik ben om 5 uur vertrokken en ik was hier om 7:10. Dus mooi op tijd. Ja. Mooi op tijd Ja, inderdaad, ja, dat ja. wilde ik gaan zeggen. Want Ja. waarom zo vroeg? Een mooi plekje bemachtigen? Of? Je weet nooit of het druk is onderweg en ik wil graag vooraan staan altijd. Dus ja, Is dat gelukt? ja, zeker. Ja, dat is zeker gelukt. Ja. Ja. Wat vindt u van de opkomst hier? Als we een beetje om ons heen kijken, er zijn met name heel veel mannen dik ingepakt, want het is vrij fris. Ja, ik heb zelf ook thermisch ondergoed hieronder, want het is eigenlijk niet, ja, het was echt fris koud, zeggen we altijd. Ik kom zelf uit Brabant, dus het was wel iets warmer, maar het is hier altijd wel kouder, ja. Ja, Nu is de F35 hier eerder geweest. Was u er toen ook bij? ja zeker. Ja. Maakt het, is deze keer dan ook specialer of is het wel hetzelfde? Deze is niet in Amerika gemaakt, deze is in Italië gemaakt. En het is ongeveer 100 kilometer van Milaan vandaan. Dus ja, het is eigenlijk een heel andere kist eigenlijk weer. Het is wel hetzelfde type, maar het is toch anders. Dus, en het blijft ook in Nederland nou, dus ja. Wat vindt u zo mooi aan dit vliegtuig? Ja, toch wel wat de techniek wat erin zit. Dat is echt heel bijzonder. Ja, onzichtbaar, gaat lekker snel, veel computersensoren in. Het is echt het high-tech ding van de hele wereld, kan je wel zeggen eigenlijk. Ja. En wat maakt dat zo mooi? Wat wakkert dat bij u aan? Ja, maar ik ben al 40 jaar militaire spotter en dit is toch wel een van de beste vliegtuigen die ze ooit gebouwd hebben, denk ik. Ja. Ja, en u volgt het ook een beetje. U heeft een app en daarop kunt u zien waar het vliegtuig nu ook is. Nee, ik heb heel slecht internetverbinding, helaas. Dat doet het hier niet? Nee. Ik kan misschien wel... Doet hij bij jou wel? Nee, bij mij pas. Nee. Ja, want u bent hier alleen naartoe gekomen, begreep ik. Ja. Maar heeft al een medespotter ontmoet. Even kijken, want waar bent u? Daar komt het Friesland ook, hè? Randy, ik kom uit Uretap. Daar komt het Oertrup. Ja, en volgens de F34 ik al een skoft? Ja, in principe wel. Ik kijk er wel naar uit. Ik heb al een paar weken en ik al zoiets van, nou, wanneer is het nou een keer zover? Dus hartstikke mooi. En hoe viel dat dan? Een bepaalde spanning, dat is het haast? Ja, nou je gaat hier 's ochtends om 7 uur ging ik in de bus en dan is het van ja, we gaan lekker een dagje weg. We gaan lekker een dagje staan en we gaan ervan genieten. Ja. Ja. Heeft al lang een passie voor vliegtuigen? Ja, altijd al. Vroeger hier met Paken bij de vliegbasis voor F-16's kijken, helemaal geweldig. En nu heeft een mooie camera bij die, daar Ja. kun je hem goed maar vast lezen, want die Ja. gaat aardig goed, heb ik begrepen. Hij gaat aardig uit, ja. Ja, klopt. Dan kun je wel mooie kiekjes met maatje. Ja, dat zeker. Ja, Nou komt ja. hij hier zelf niet zo heel hard aanvliegen, dus dat is alleen maar beter. Daar worden de foto's alleen maar mooi van. En de zijst dan een beetje, du best vroeger gangs maar in Paken je hinnen. Ja. Ja, waar komt die passie een beetje bij? Ja, weet ik eigenlijk niet. Het is eigenlijk, ja, we zitten allemaal wel wat in het luchtmacht gebeuren. Hè? En ja, vanaf kinds af aan ben ik helemaal gek van die vliegtuigen. Dus, Nou is die er haast. Hij komt binnen het jaar om. Ja, hij is er zin in natuurlijk, maar hoe viel die nou? ja, hetzelfde als vanochtend eigenlijk. Gewoon de zin, ja, we wachten hem af en we houden het op de app in de gaten. En zodra die in de buurt komt, ja, zodra het belletje begint te rinkelen, dan gaan de camera's omhoog. Ja. En de sfeer is goed? Ja, zeker. Hartstikke gezellig. Het is een stuk drukker als vanochtend. Vanochtend was het echt heel rustig. Stonden we hier maar met misschien 20 man. Nou, zou je wel jaren, het is hier druk en de sfeer is goed. En de meesten zitten wel een beetje met spanning op te wachten wanneer de F34 hier omkomt. Florida, 18 december 2013. Ruim 10 jaar na het besluit om aan het F-35-programma... Ja, ondertussen is nou Laurens-Jan Vijgen. Hij is de eerste Nederlandse F-34-piloot. Hij houdt nou een testimonial over de F-34. Hij was de eerste in december 2013 die het toestel instapte om daar mooi vliegen te gaan. Wie op dat staat eigenlijk best wel een bijzonder moment, omdat de hele politieke discussie in Nederland heel bot spelen hier. Moesten ze een wel of geen F-34 scheepje. Er was al een ceremonie gepland op dat staat voor de uitrol van het eerste Nederlandse toestel. Nou, die ceremonie die hebben ze opbestellen moeten. De catering die het al kleerst, die hebben ze, ik weet niet wat ze die miljoen hebben, maar die wie in elk geval net meer nodig. Op dat staat ziet hij al in Eglin op de vliegbasis in Florida. En wie hij eigenlijk de onderwijspersoon
om dat tasten te vliegen en ik bij die ceremonie te wezen. Voor een heel soort luchtmachters wie die hele politieke discussie daar een zeer frustrerend moment. Maar goed, Vijgen het de orde die het heel bot belutsen is bij het F-24-programma, zie het in het testprogramma ik. En zit je nou als hoofdoperatie op de vleerbasis Ljouwert en zullen nooit dwanden horen maar de verdere introductie van het tasteljeren. Ik heb Ian Gos bij me, Raymond Broeren, dat is een journalist bij het Algemeen Dagblad, specialist Defensie. Kun je dit dus in perspectief plaatsen, de komst van de F-35 naar Nederland? Ja, volgens mij zit voor de luchtmacht een historische dag, zo noemen ze het zelf ook. Er is 40 jaar met die F-16 gevlogen. En die F-35 die maakt hier nu voor het eerst een eind aan. De komende 2 jaar worden al die F-16's hier in elk geval vervangen. En gaan ze over op dat F-35, wat echt wel een ander toestel is dan die F-16. Wat verandert er eigenlijk? Als je met de vliegers spreekt, dan zijn ze vooral zelf heel erg lyrisch over de onzichtbaarheid. Stelt. Precies, de stelt. Er zit een speciale coating op. Hij heeft bepaalde vormen waardoor hij heel moeilijk te zien is voor de tegenstander. Die vliegers die noemen dat echt een gekke gewaarwording. Dat zij in dat theater, zoals ze dat noemen, vliegen. En de vijand echt geen idee heeft dat ze er zijn. Pas als ze bommen afgooien of vuren, dan weten ze dat ze er zijn. Er is veel discussie geweest over het toestel, veel politieke onrust eigenlijk. Hè. Bijna had zo wat een kabinet op kunnen vallen op de aanschaf. Is die onrust een beetje weg nu het eerste toestel zo binnenkomt? Dat zou je wel kunnen zeggen. Alleen hier in de omgeving natuurlijk niet. Er zijn nog heel veel bewoners bang voor de geluidsoverlast en de herrie. Maar ik bedoel, in 2013 is die knoop doorgehakt. Vanaf dat moment is eigenlijk wel vooral vooruit gekeken van we gaan nu een nieuw tijdperk in. Ik denk dat er nu nog weinig weerstand is over de aankoop van dit toestel. Is die angst terecht? Voor de geluidsoverlast? Ja, je hebt het toestel zien vliegen. Ja, ik heb er niet met een decibelmeter naast gehangen, maar bewoners, ik ga af op wat bewoners vertellen en die zeggen inderdaad, hij maakt meer herrie, hij maakt andere herrie. Ze hebben zelf ook gemeten, zij twijfelen ook een beetje aan de metingen van Defensie. Dus ik ben heel benieuwd. Er zit hier zo'n geluidsnet, zo'n meetnet omheen, wat eruit komt de komende jaren. Nederland koopt er nu 37, er komen waarschijnlijk nog 9 bij. Verwacht je dat Nederland in de toekomst nog meer gaat kopen of zou het daarbij blijven? Nee, ik denk eerlijk gezegd dat het hier wel bij blijft. Volgens mij vanaf het begin was al duidelijk dat 37 ontzettend krap zou worden. Daar konden ze een missie mee vliegen met 4 toestellen. Dat is gewoon heel erg krap. Al die andere toestellen zijn nodig voor testen, voor oefenen, voor onderhoud. Met die 9 erbij hebben ze wat meer armslag. En ik verwacht niet dat we nu nog meer gaan investeren. Nu zijn ze een volwaardige luchtmacht met 3 squadrons waarschijnlijk. Ik denk dat ze daar voorlopig wel mee uit de voeten kunnen. Ja, dan zou je in Nederland 38 toestellen effectief hebben. Ja, precies. 8 trainers in Amerika. Ja. En dan kun je met meer toestellen. Het gaat ook om het voortzettingsvermogen van zo'n missie. Nu hebben we die strijd tegen IS gezien. Daar waren we er ook maar met 6. 4 actief en 2 in de reserve. En die werden continu afgewisseld. En dat zal je straks, dat kunnen ze nu straks ook. En dat komt met die 37 eigenlijk niet. Dus daarom denk ik dat het hier wel bij blijft. Defensie heeft wat meer armslag. Ja, precies. Ze kunnen het wat langer volhouden. Je hoeft niet na 3 maanden terug omdat je toestellen op zijn. Of omdat ze weer een onderhoud moeten. Of omdat je geen vliegers hebt om ze te kunnen vliegen. Nou ja, het eerste tastsel dat komt aanstaan hier op de vliegbasis Ljouwert. Volgen dus toch de noemen het zien. Dat is het tweede tastsel dat je dan bloot. Dat zal binnen verwachting binnen 14 dagen omkomen. En dan volg je in het varje nummer 3 en 4 voor de vliegbasis Ljouwert. En dan streemt het stadig gewoon vol. En in 2021 dan moet de F-35 operationeel inzetbaar wezen. Dus als de politiek dan zei, we moeten een crisisgebied daar. We moeten inzet worden boppen crisisgebied Tinkoon Syrië, Tinkoon Irak. Dan zou het in van 2021 mogelijk wezen moeten voor de luchtmacht. Maaike, daar achter op het veld, de spotters, zit al omheen? Ja,
Ja, hier op de Spottersbult op Marsum is het nog altijd heel druk. En eromheen is het goed te zien al jaren. Misschien zie je de dik wel in de vierten met al je spotters staan. En omheen ben ik al je auto's. Er komen heel veel meer mensen bij, want het begint nou aan het wel echt. Maar hier op de Spottersbult staan we wel echt front row op de eerste plak, het mooiste plak. En hier is ik een man, dat ken het hoor, die komt uit Dokkum bij. Dat zit op de leider en op zijn moedse. En die had een heel speciaal apparaat in de handen ook. Ja, ik ga een scanner bij me en dan kan ik het luchtverkeer voor je. Zat je jaren. Dan kan ik jaren dat ze er komen, want ze in de buurt ben. En jij al wat? Ja, ze zijn in de buurt. Ze melden hun dat ze in de buurt zijn, dat ze bezig zijn de informatie te vormen. Ze gaan naast informatie om een hun te rensen. Dus dat jij ik nou. Dat is heel en wat is in de buurt dan? Is dat al in Friesland of met nog geen zin in Nederland? Ze zitten op Rapkanaal, dus ze zitten boven Nederland in ieder geval. Hè? Maar dat is in de buurt. Ze ben je samen natuurlijk. Hè? Ik denk, hartstikke hard. Maar ik heb met 10 minuten wijzen. Ja. Ja, en beginnen de spanningen bij jou dan ik een beetje op te komen? Ja, eigenlijk wel. Ik heb er nog wel zin om naar even te zien. Het is mooi waar, dus ik hoop dat ze een hele mooie flyby hebben maatje. Als nog een hele mooie foto van maatje kennen. Het is wel een uniek moment natuurlijk, hè, om dit in maatje. Zeker, want hij is hier, jij de West, daar doe ik bij? Jazeker, ik ben er altijd bij. Als er wat beleefd is, dan ben ik hier. al 34 jaar stap ik hier om, dus al duizenden foto's maken, dus deze ken er ook nog wel bij. En wat vind je jou zo speciaal aan deze midje dan, dat hij know hoe het hier komt en blijft? Dat is net echt speciaal. Maar ja, ik vind het leuk om te denken, maar dit is weer een toestel die ik nog net op een foto en dat vind ik speciaal. En je gaat maar één moment om dat vast te liggen natuurlijk. Nou ja, maar er komen nog 40 jaar naar het ons in deze toestel. Dus ik kan nog 10 genomen, hoop ik dat naar mij te maken en dat ik hem dan vaak op een foto zetten kan. Dus dat het misleiden te maken dat jou net zo vol uit. Nee, maar ik was gewoon alle size 40 gaan. Alle size 40 die hier komen, wil ik op een foto gaan. Dat is het streven eigenlijk. Het geeft me op nummer eigenlijk. Ja. En je spaar je alle nummers? Ik spaar die alle nummers, ja. Ik heb een stuk of 18.000 verschillende nou. Dus als ik 34 euro dien en ik probeer ze compleet te krijgen. Ik alle Nederlandse F-secties zeg ik compleet, Belgische secties en dan wil ik deze F-34 zeg ik compleet ha. Dus alle size 40 wil ik ze erop ha. Zo lang op trouw. Je bent heel fanatiek, Jerk al wel. Ja, een beetje kennen ben ik erbij. Ja. Ja. Nou, weer een mooi moment om op Nijwoord te sparen. Ja. Dan heb ik wel meestal meegenomen of ben je er alleenig? Nee, ik ben alleenig. Je bent alleenig. Maar je hebt al wel wat vrienden maken, dus die steer ik ook blij. Dus meneer, maar de zonnebril op. Je hebt zelfs een pet op van de F-34. Vorige weekend, dus ik kreeg ja. En waar kom je bij? Uit Wietmarsum. Wat is jouw leefde van dit vleentuig? Nou, echt leefde is het net, maar het is met verzamelingen hè, van al wat er is. Ja, hetzelfde als hij dat. En je steekt hier echt op het mooiste plakjes, kan ik wel zeggen. Ja, maar ik ben net zo groot, hè, dus we maken mee. Je bent mooi blij dat ik inderdaad, maar ben je dan extra betierd voor uw bedstap van de morgen? Ja, zo is het al. Ja, wie heel betierd. Maar ja, mat dan even, hè. Maar dat doen we graag. 5 uur van bed, bakje koffie mee. Ja, het is net elke dag, hoor, dus dan kent wel een keer, toch? Ja, hij wil bot naar deze dag zien? Ja, het is al wel bijzonder, hè. Het is de eerste verjaardag, hè. Dus dat is wat anders dan een andere keer. Maar ja, het is voor ons hobby hartstikke mooi. Dan is het wel mooi dat ze vlakbij is. Ja, voor u wel, ja. Ja, een paar minuten mist hij eigenlijk al, hè. Dus ja, gelukkig wel. En dan ga je maar een spot misschien, op jouw camera. En dan ga je hem dan op je bed hingen en de hele weekend ernaar zien. Ja, ik maak er een dekbed van, denk ik. Nee. Dat komt in de computer, in het archief, zeggen ze weer dan. Hè? Ja. En dat we dan af en toe zullen we er even naar en dan hebben we er even over. En, ja, kijk, eens postzegels, hè. Ze zitten in een album en dat is het. Ja. Nou is deze wel correct wat oors. Wat vind je ook nou zo mooi aan deze, in plaats van de F-16 of van deze F-34? Ja, het is nij, hè, dus het is wat oors. Ja, F-16 is al heel lang en dit is het nice en dat is weer mooi. Ja, dat is ja. En dat verzamelen we dan weer, hè? En dat hebben we nog net. Dus zag je dat, ja. Hoeveel minuten nog? Nou, ik denk een minuut of 4 nog. Ja, het is vlakbij. Ja, hoe laat is het? Zo, ja, ik denk een minuut of 4 nog. Ik ga het nog even net even net vol, omdat ik even al uitwater heb, maar... Ja, dat mag net wezen dat je hem aan het missen, hè? Nee, ik moet net wezen. Maar ze komen eerst aan Pekeroer, dus we missen het net. Hè? Dat komt wel goed. Je kun je kiekje wel maatje, hoor. Ik heb een kiekje wel maatje, ja, dat hoop ik al, ja. Nou, dan maak je hem je best maar even aan. Ja, dat zijn we wel. Ja. Nou, ik leeuw dat al de fotografen en spotters van de vleentuigen hielden op scherp staan hier, want ja, hij mag natuurlijk net mist worden en oors komen ze wel weer om. Maar volgens mij komt het hier bij de spotters wel goed. Vogel hiervan is een uitvoering van het
Airpact Reaction Element concept. Dit nieuwe concept is Maar... afgelopen juni voor het eerst uitgevoerd. Dat was een samenwerking tussen 2 Nederlandse... Maaike van der Hoek, daar bij de spotters. Een soort belangstelling van zelfs. En ik denk dat dat meestal nou omheen zeggen. Het is zien vertraaien hinnen. Dat ze waar weet misschien het tast al schenken. Het zoen al haast in de omkrieten wijze matten van de vleenbasis Ljouwert. In principe had je van Volkel naar Ljouwert te vleenen. De 2 actieve vleenvelden van de lofmacht op dit tijd. Dan ben je een kwartier onderwijs. Nou, zeker je net vol gas, dus dat kwartier dat is er dan ik wel benutten. Dan zullen ze nou al aardig in de buurt wijzen, maar dan zullen ze deze kant al aardig uitkomen matten. We wachten hier nog even op wat er verder gebeuren gaat. Wat ze dus samen met dwang gaan. Het taststel, de F-35, komt on. Die wordt begeleid door 2 F-sections. Dan vliegen ze een keer oer, dan maken ze een rondje. En dan komen ze dus ergens in de loft de Spitfires in en de Hawker Hunter. Die je nou in de omkrieten op het veld hingen. En dan maken ze een soort van fly-by. Hier oeren vleenbasis in en daarna dan pas landt de eerste F-35 hier op de vleenbasis Ljouwert. Dat heeft dan even tier nodig, dan is er 8 minuten even net een heel soort beeld, want dan moeten ze wat procedures erin en dan ben ik een beetje boeten het cameraperspectief. En dan is er even net een heel soort te dwan. Ik zal eens even zien dat ik al wat zucht achter mij. Nou, dan zucht ik in de zinnen op. Het taststel zal ik vanuit de zinnen komen. Het komt dus via de zuidwestkant in de richting van Friesland, van Ljouwert, van de vleenbasis. En maak het dan hier dus west over het veld de flyby. Mensen die alles hebben gegeven om samen van een visie een verandering te maken. Dat zijn de bouwstenen die samen met het fundament vormen van een next level luchtmacht. En daarmee een belangrijke pijler zijn onder het moderniseren van onze krijgsmacht. Een krijgsmacht die voor ons land het verschil maakt. Alles is mogelijk, zolang we samen zorgen dat we dit soort nieuwe capaciteiten optimaal gaan benutten. Voor mij als eerste squadroncommandant van de F-35 Squadron hier op Leeuwarden betekent de F-35 eigenlijk 2 dingen. Eén is, het is natuurlijk een nieuw vliegtuig, een nieuw platform wat we binnen Defensie kunnen gebruiken om de missies uit te voeren waar we voor nodig zijn. Of het nou hier in Nederland is of in het buitenland. Het is een hele nieuwe generatie vliegtuig die eigenlijk niet te vergelijken valt ook met een F-16. Nieuwe mogelijkheden, nieuwe sensoren, nieuwe tactieken waar we als vliegers mee omgaan. In de toekomst ook nieuwe wapens. Ja, waar we dan hopelijk de komende 40 jaar de omgeving waar we in moeten opereren, ook, waar we die ook goed kunnen gebruiken. Maar het betekent eigenlijk ook een andere manier van werken voor heel veel mensen in mijn squadron. Niet alleen een andere manier van werken, maar ook de samenstelling van mijn squadron is heel anders. Ik heb dus in plaats van alleen maar vliegers en mensen die het vliegtuig gereed stellen voor de vluchten, heb ik ook mensen bij me voor de beveiliging van alle informatie die met de F-35 te maken heeft. Ik heb mensen bij me die de IT-systemen van het vliegtuig beheren. En natuurlijk monteurs, maar ook logistieke mensen, mensen van de Intel-organisaties. En voor het eerst zitten die eigenlijk allemaal in mijn squadron bij elkaar. En dat is misschien eigenlijk nog wel mooier dan met een nieuw vliegtuig vliegen. Die nieuwe manier van werken waarbij we met z'n allen samenwerken, dicht op elkaar, korte lijnen. En waarbij we elkaar allemaal heel hard nodig hebben om zoveel mogelijk uit dit nieuwe vliegtuig te halen. Het is ook een stuk gereedschap in de toolkit van Defensie. En wij proberen natuurlijk op alle mogelijke manieren te zorgen dat ook alle andere defensieonderdelen, of het nou de landmacht is, of de zeescheidkrachten of de marechaussee, dat die allemaal gebruik kunnen maken van de mogelijkheden van dit vliegtuig. En dat betekent ook dat we ook actief op zoek gaan naar die andere onderdelen om uit te leggen, oké, dit zijn de nieuwe mogelijkheden die we hebben, dit is wat het vliegtuig heel goed kan, maar ook zeker uiteraard ook altijd praten over wat nou de beperkingen zijn van zo'n stuk gereedschap. Dus dat is inderdaad ook een stukje waar we actief mee bezig zijn. De eerste is natuurlijk toch wel het mooiste moment. Maar over een paar weken krijgen we de F-010 alweer binnen. In de loop van volgend jaar komen er steeds meer vliegtuigen binnen. Steeds meer personeel, ook de vliegers natuurlijk, die komen vanuit de opleidingsplekken op Loek binnen. En het wordt natuurlijk een grote uitdaging om daar een mooi werkend team van te maken. Ik zie het als een uitdaging, maar wel iets zeker wat goed gaat lopen. En waarbij we zo snel mogelijk ook dit vliegtuig operationeel kunnen inzetten. Binnen enkele ogenblikken landt hier onze gezamenlijke toekomst. Een toekomst waarin niet het stuk ijzer bepalend is, maar de kansen die het ijzer bevat.
En als team van Defensieonderdelen hebben we nu de verantwoordelijkheid om alles daaruit te halen wat erin zit. We moeten blijven investeren in vernieuwing die onze krijgsmacht tot een gamechanger in de coalitie maakt. En de kist die hier zo staat is dus veel meer dan de shiny new fighter die deze lijkt te zijn. We zien zo meteen een instrument, een stuk gereedschap, u hoort het al, om onze toekomst mee te bouwen. Hier op het beton van deze vliegbasis start dat. Een toekomst waar niet het ijzer, of het nu vaart, vliegt of rijdt, bepalend is, maar juist dat wat erin zit. De krijgsmacht als softwarebedrijf met een mandaat om keihard op te treden waar dat nodig is. Met mensen die daar met bezieling mee werken om goed te doen in onze onrustige wereld. Dat is onze horizon. En hoe wij dat als luchtmachters samen met de collega's van de andere krijgsmachtdelen omarmen, gaat volgens mij onze gezamenlijke toekomst bepalen. Niets meer en niets minder. It's up to us. Dames en heren. Dit is de commandant luchtvaartkrachten, Dennis Luit. Ik denk dat het net heel lang moet worden voordat de F-24 hier op Ljouwert omkomt. Ik zie dat de meesten al de camera's kleerpakken. Dennis Luit is nou correct maar zijn taspraak. En wat wel aardig is, als je achter de Luit zit, wat een zilverkleurig gebouw. En er zit een hele grote ventilator rondin. En achter die ventilator rond daar zitten 4 grote simulatoren. Het is mogelijk dat daar zit eigenlijk een soort van koepels in. En in die koepels kun je een cockpit scoren. En daar kunnen een heel soort van missies oefenen worden. De F-24 heeft ook een soort capaciteiten. Om een voorbeeld te Jan, skin op Ljouwert hing je en dan kun je ze eigenlijk in haasje en hoe lang het lien is. Dat in een thuiskamer is onder de sporen, de warmtesporen van de bon van de auto. Zo sterk binnen die sensoren. Het is dus heel goed mogelijk om echt flink in te zoomen op grote afstand naar iets dat dus op de groen zit. Wat de exacte capaciteiten binnen, daar was ze eigenlijk heel weinig ook kwijt. Maar het was ook in een Oegrieselijk soort meer als de F-16 no. En heel soort van die zaken die kiezen dus oefenen in dat squadrongebouw. Daarachter is in die simulatoren. De toekomst is zelfs dat ze vanuit die simulator de computers linken kunnen, maar de F-24 die vliegen en dan vlieg je in plak van bijvoorbeeld maar 4, kun je dan maar 8 tastellen vliegen. En dan kun je dus ook hele complexe missies oefenen. Zet je die mogelijk op het slagveld van de toekomst uitvieren willen. Nou weer erop wachten op de onkomst. Ik zie al wat sjuggen daarboven. Ik zie nog net zo volle. Dan wil ik wachten op een live verbinding mooi. Het taststel dat mij vliegt. Op de Sjen als er al binnen. Ik zie al wat opwinding op de tribune hier om ons heen. Mensen die stingen, die sjuggen omheen. Want in principe komt er achter dus Wooi. Hij is uit het zuidwesten nader in Matten. Dat zit dus voor de meesten tussen Ljouwert en Massum terug. Zo over de vleeënbasis hinnen. Ik stel voor dat we heel even wachten even mooi sjuggen. We krijgen nu nog het luchtmachtorkest. Dat speelt achter ons. Dus daar hebben wij in elk geval nog even wat les van. Ik zie nou dat er wat mensen voortgaan. Misschien 1 of 2 mensen niet even een pisje matten. Of toch aan de orenkant zijn willen. Pisje hoen. Daar komt de krek on, zeg ik. Vlak over de baan, 2 F-6's. Die het leeg oergaan. Zullen dan de buggel hier in de tastel en wezen matten. Ja, is eerst maar bij. Opvallend eigenlijk, de F-6's die niet correct binnenkwamen. Een van die 2 F-6's die maken een voorzorgslanding. Toch wel wat een apart detail misschien op een dag is weer op de luchtmacht feestvieren wil. Maar het jouwt ook wel aan. Het gebeurt de laatste tijd heel soort vaker dat F-6's een voorzorgslanding maatje matten. Dan zit er een lampje in de cockpit opereert.
Maar het had ik wel omdat dat taststel, die F-sectie, echt wel heel slim verouderd is. Ik denk wel, 1979 weer hier dat de eerste F-secties hier kwamen. En de eerste binnen, eind jaren 80 zo'n beetje leveren. Dus die hebben al zeker, 30 jaar haast al hier wel vloeien. En hebben zo'n beetje al hier zo'n 3000 plus uren maken. Dan moet je weten dat een F-section maken is eigenlijk voor een liedje 4000 vleenoorden. Dan zit je echt wel op het einde van zijn levensduur. De feestje had iedereen in het verleden tasstellen verkocht. Die binnen onder andere naar Jordanië tagien. Deze tasstellen, de F-sections die je nou nog stenen, die worden net meer verkocht. Al die F-sections die gaan in de richting van de schroot. Die zullen dus vernietigd worden. Ondertussen speel ik hier achter mij de luchtmachtkapel. Dit keer een mooie onder begeleiding van een drietal jongens. 2 zangeressen en 1 jongen. En intussen kom je in, hadden wij al ergens beeld van haar. Maar van mij nog net. Ik weet niet hoe het zit bij de spotters, bij Maaike. Ik moet eraan gaan. Ja, Hajo, hier is ik nog net zo volle te zien in de loft. Dus spotters staan wel op scherp. Hun neuzen en egen zitten achter hun camera's. Maar de loft is hier nog heel die leeg. Dus de zangers en zangeressen, 2200 man publiek plus een heel soort mensen zelfs op de livestream die hij is zangers en zangeressen en een keer een vrij groot publiek hier, 2200 man op de tribune. En dan zeg ik dat de mensen, een van de tasstellen hier rekenen in de cockpit, dus die heeft zijn eerste krek hier. DLZ, die heeft de landing DLZ. En dan komt de flyby. Ik denk dat het duidelijk is om wat je jaren dat de F-34 hier binnenkomt. Hij draait nog een rondje over de vleembasis Leeuwarden heen. Mooi een F-section achter hem aan. Vliegen dus terug. Luitenant-kolonel Ian Knight, zijn callsign is Gladys. Hij vliegt nou in de richting van Stiens. Om zo achter Jelsum Kwajum weer in de richting te gaan van de vliegbasis Leeuwarden. Ik vind het dat je een beetje goed schenken in beeld. Het is wel een heel oud postuur. Qua vleertuig als dat de F-section is. Het is wat breder, wat grutter. Het had ik maar te krijgen dat er zat een van de meesten hier achter mij niet een vet dikke motor in leidt. Het een keer zoveel stuurvermogen als een F-section had. Dat betekent een voordeel van omwennig dat als je in gas jouwt dat je volle gauw heel heeg zitten. Dus dat de loersbelasting op de groen een stuk minder is. Maar het betekent ook dat als je in vol gas jouwt dat je dat wel degelijk vernemen. Nou, je kon niet creëren een F-section en een F-34 opkomen. En ze zitten nu, ik denk ergens achter Stienjes. Wacht je tot ze haasten weer op de
op de vleenbasis aankomen. Dat zal dan denk ik wezen in het zelfschip van de Hawker Hunter en de Spitfire. Dit keer dus ergens in de buurt hing je matten. Nou, Niels Krek zei dus al, er had een voorzorgslanding vest van 12 secties. Die kwam van, dus dat de commandant Jessai, de commandant van de die zei dat wie een 12 van Volkel. Nou, een van die 12 die hier ook in de cockpit. Waardoor je dan zet zo gauw als mogelijk de tastel ondergroen. Dat is al een veilig pad. Het tastel is veilig onder kant zet. En de piloot die denk ik zit haast onder koffie of die leeg zien blazen even. Omdat het toch uit de hoeken van Camerica is van Italië waai. En nou is het even wachten op wat er komt gaat. En wanneer het ze ergens binnen, het nadeel van zo'n steltvliegtuig is vanzelfs dat je hem heel dreig zien kan. Een van de fotografen die zei ik al van er zit een speciale coating op. En dat is soms wel eens dreig om hem te fotograferen. Want vleesboppen een gebied maar snieën. Dan krijgt er wat een wietige kleur. Het vleesboppen woestijn. Dan pakt er automatisch een beetje de kleur op van het woestijnzon. Die coating, die verf die dus op dat tastel zit, die zorgt dus ik voor een bepaalde vorm van camouflage. Wat voor de steltcapaciteit van het tastel erg goed is. Maar ja, als je hem zou spotten willen dat het vrij dreig is. Ik begreep van piloten, niet F-16 vlinders, dat het soms wel dreig is om het tastel goed te zien als je bijvoorbeeld in een soort van dogfight, een luchtgevecht zitten. De F-16 en de F-35 die zijn samen beschreven mij, mooi wat er zijn we. Andere prachtige vliegtuigen. En daar kunnen wij zo meteen van genieten. Want ik krijg door dat ze hier op de vliegbasis Leeuwarden krijgen we straks 1 F-15. Waar ze elkaar ontmoeten, waar ze naast elkaar gaan vliegen. En dan komen ze zometeen informatie voorbij. Wat u dan ziet is een aantal generaties bij elkaar, waaronder ook de Spitfire, nog een echt propellervliegtuig dat een zeer grote rol heeft gespeeld in de Tweede Wereldoorlog. En waar u ook prachtige beelden van heeft gezien en waar ook een prachtig motorgeluid bij hoort, maar waarvan ik niet zeker weet of u dat ook kunt horen als we met elkaar informatie vliegen. Ik vermoed eigenlijk van niet, maar prachtig wordt het wel. En ik denk dat wij naar de... Dan ga ik even uitzoeken of we de linker of de rechter... Ze komen er nou stadig gewoon aan de vliegtuigen. Als je goed zeggen, wie is op een stream, dan kun je zien dat ze er aankomen. De Spitfire, de Hawker Hunter, de F-35 en dus de F-16. Je kunt op het scherm correct zien. Om te weten dat we via YouTube ook een kanaal hebben waar we... ik zit hier heel goed in... veel mensen in Nederland hebben die meekijken en ons allemaal... Sugine viert eventjes wat ik zo mooi bleed egelsje in. Alle camera's die je opstelt staan, die hebben een aardige telelens erop. Dat zit toch krek een beetje makkelijker. Genieten van wat hier allemaal gebeurt deze bijzondere dag. Zo op het scherm, misschien is het mooi zeggen, maar stream kan het zien, dus daar komen ze aan. Als je ze naar het scherm zeggen, dan is als het goed zegt, het tastel dat het meest rug zit, dat is de Hawker Hunter. En de onderste, dat zou dan de F-35 wezen. En een heel lietsjes erboven, dat is dan de Spitfire. De Spitfire, het oude vliegtuig, die het L-10 eigenlijk toch wel kind vanuit de Tweede Wereldoorlog. De F-16 werd nou toch de oude 130 hier een heel soort mooi flying is in en boppen conflictgebieden. Haast de oude 24 hier is het tastel haast onafgebroken. Inzet West, boppen Syrië, boppen de Balkan, Joegoslavië. Ja, als u kijkt naar links, dan ziet u 4 vliegtuigen. Ja, dat geldt overigens voor de mensen aan deze kant, moet ik eerlijk zeggen. Dan komen ze aan, boppen de basis, zitten nou denk ik boppen Jelsum Kwajem. Kijk achter u, kijk als u onderuit. Dan komen ze aan. Dan hing het INF-sectie nog boven, ik vaar de foto's. 4 informatie en een 5e daarnaast. En ze komen nu deze kant op richting... Dan komen er 4 toestellen aan, 4 generaties. Ik ga even niks zeggen, maar kunnen we genieten van de verschillende geluiden die gemaakt worden. Die wil ik het niet noemen. En dan komen ze het is een heel bijzondere flyby waar u nu bij bent. Bijzondere flyby, zat de presentator hier van Defensie de Sai.
Het is ook net zo vaak dat je deze vrouwen-taststellen bij elkaar zeggen. Historic flight nemen ze al in Amerika. In Amerika doen ze dit een heel soort. De heritage flights is dan van, nou ja, dit hebben we flyende ordineren. Dat doen ze een heel soort bij vleershows. In Nederland is dat wat minder gewoon. De vleershows die het Nederland dien had, maar de F-35, die waren vrij fors, vrij stevig qua inzet. De F-35 zal nou zien een rondje maatje. En zal dan de landing inzetten en krijgt dan aanstaan hier een plak midden op het platform. Nou, je zegt, AMS een heel soort beveiliging. De beveiliging op de vleerbasis is de natuurlijk enorm opschroeven. Gewoon wij zien er particuliere beveiligers bij de vleerbasis. Maar die zijn zo'n juster eigenlijk vervangen. En nu is het de Koninklijke Marechaussee die de poort bewaakt. De beveiligingsmaatregels nood F-35 hier is. Binnen behoorlijk opschroeven. Je kunt net zomaar meer naar de vleerbasis staan om even voor een bakje koffie langs te komen. Maar ik denk dat de spotters hem nou wel zien hebben. Ik ben nieuwsgierig wat hun eerste reactie is. Of dat ze nog druk dwanden binnen om foto te maken. Hoe je de landing net? Kunnen jullie wat naar achteren, jongens? We hebben meer lijn hier. Die meneer staat er ook voor. Ik denk dat ze die van de Veens, ja. Oppakken? Ja, dat wil ik. Misschien wel een bang. Yes! Ik toch dat je nou in de loft joggen. Als eerste zeggen nou een aantal mensen, maar dat we nou op de baan. Nou, inmiddels is de formatie opgesplitst en hadden net een prachtige high-speed low as. Ik hoef u niet uit te leggen waarom dat zo heet. En ik denk de 45 komt nou zo weer in de richting van de vleerbasis. De Hawker Hunter die het ik weer een aantal rondjes maken en ze aanstaan is de landing inzetten. De vraag is even hoe Hawker kant. Ik heb de verwachting dat het oer Marsum wezen zou. Zo'n de richting een beetje zuid-eerst is. Maar niet krijg een van de taststellen die maken dus een voorstellanding en dat die er oer Jelsum hinnen. Ik zit nou even te zien naar wat eigenlijk alles is. En ik zie nou dat de Hawker Hunter de landing inzet. En dat taststel hier op de vleerbasis Ljouwert weer Del zetten zal. Het is ik het plak, dat is shit. En altijd een beetje mooi zit, dan kunnen we letter Joet of Molen beelden uit de Hawker Hunter bij u op internet, verwacht je. Er zit een 60 kamer in zitten. Tijdens het maaivleen, tijdens het rondje oer de vleerbasis hinnen. En dat het een beetje mooi zit, kunnen we die beelden letter Joet of Oors Molen op de website zien van wat hij dus badde bij die flyby. De Hawker Hunter die zit nou ondergroen. Hij heeft ook zijn remparachute. En dan zien we op het scherm dat de F-35 en de F-section nou een slagmaatje weer in de richting van de vleerbasis Ljouwert. Het gaat om een F-section, het gaat om een twaszitter. Die is mooi verzeld voor het maatje van foto's. Het ministerie van Defensie, de Luchtmacht. De F-16 is een van de brandweerauto's net weggereden. Maar die komt nu weer willen toch zo graag, willen toch zo gauw als mogelijk en zo goed als mogelijk verslissen. Dan krijgt de F-35 zoals vliegtuigen dat tijd krijgen. Ja, een soort welkomst hier van de brandwachtauto's dus. Hier van de brandwachtauto's die we even voortrijden, dat we in Nederland in verbonden ik maar die voorstellanding.
Die is nou weer waarom, want wat je eigenlijk altijd doet is, als er een nieuwe tastel komt, dan krijg je een soort van welkomstceremonie. Dat betekent dat ze eigenlijk een wetterplatenmaatje onder trog rieden. En dan komt hij hier dus haast in het midden te staan. En dan komt hij uiteindelijk hier voor onze tribune te staan. En dat is dan de procedure, meer een ceremonie om de F35 officieel welkom te heten op haar thuisbasis hier in Leeuwarden. De komende weken wordt de tastel eerst heel nice hier. Dat gebeurt in de hangar hier achter ons. En dat de tastel dan het nice is, dan pas kinderen maar flying worden. Het heeft er eigenlijk maar te krijgen dat je krijgt een auto van de leverancier en dan word je zelfs ik weten. Ja, zit eigenlijk alles wel op die auto wat we hebben willen, wat we besteld hebben. Zit die boordcomputer er wel in? Zit dit er wel in? Zit dat er wel in? Past dit wel? Past dit net? En als je zeker weet dat alles klopt, dan pas kun je er maar vliegen gaan. Dan moet je er wel van uitgaan dat alles klaar is. Maar goed, bij de luchtmacht hebben ze ze door schade en schande wel wijs worden. Nederland is een van de landen die vanaf het begin in het F-35 het JSF-project zit. 2002-2003 binnen de eerste contactenlijn. En ze hebben dus heel belutsen bij de ontwikkeling van het tastel. Dat heeft zich onder andere dienen voor het Nederlandse bedrijfsleven. Die hebben erin geïnvesteerd. En wat je dus zegt is dat een heel soort bedrijven contracten hebben bij de productie van de F-35. Denk aan voor het noorden Big Leagues Fokker Hoogveen. Maakt het een heel soort onderdeel voor het tastel van de F-35. Onder andere een vanghaak. De herstrijden variant van de F-35. Nederland flint maar de A, die komt er dus nou aan. Er is nog een B-variant, die kan een soort van haast terug omheen. Crackers de Harrier, dat nemen ze dan STOL, Short Take-Off and Landing, of Vertical Take-Off and Landing, verticaal opstijgen. Of op een heel kwad paad opstijgen. Nou, dan heb ik nog een C-variant, die wordt eigenlijk wel in maar broek terug de Verenigde Staten. Want die broek is voor hoe mag ik het wel zeggen? De grote skippen, de carriers, carriers, ja, daar moest even het Friese woord van bedenken. De vliegkampschepen, dat is een beter woord. Daar broeken ze die voor en daarvoor worden dus onder andere vanghaken maken. Er zitten nog een aantal bedrijven in Brabant en Limburg die ik hele grote opdrachten kregen. Holland Signaal onder andere, het Jedra Holland Signaal in Hengelo, Oerisel. Almelo, daar zitten een aantal bedrijven dus. Er is een heel soort gedeelte wat Nederland niet investeerd had, is toch voor een pad waar we weer omkwamen bij het Nederlandse bedrijfsleven. Dat wie de bedoeling, dat wie de opdracht ik. En de feestjes zei ik dat het slag is, het bedrijfsleven zei ik dat het slag is. Eindelijk heel hier zien we wel blikkend van hoeveel het nou daadwerkelijk opschieten had voor Nederland, voor het Nederlands bedrijfsleven. Als er een dietje is, die wacht het nou. Wacht het eigenlijk maar smarters op de landing. Dat zou even een schofje het worden kunnen. Nou, dat jullie ik dat het wat langer wordt. In de 40 keer op het schermbosje en dat er wat omvliegt. Maar wat het nou krek is, dat is net heel duidelijk. Ik zeg dat de meesten wel wat roersig worden. Van kom nou ik maar op maar het tastel, want de meesten die zitten hier al een vrij skoft.
De meeste mensen zitten hier al zo'n uur is wat aan op de tribune. En ik moet zeggen, het is fantastisch waar. Hier op de Vleenbasis Ljouwert, het is fantastisch waar in Friesland. Sinds je kind mooi. Maar als je stil zit, het is een gratis seizoen, dan wordt het wel aardig koud. Nou, er komen er 3 tastellen binnen tussen in de vierten. Dat is hoe de F-24 bij zitten matten. En dan komen ze voor nog een flyby. Ja, Rugs is de F-24 en die linkt nou naast de 2 F-sections. Om nog een keer over de Vleenbasis heen te komen. Dames en heren, daar ben ik weer. We hebben eigenlijk een beetje een luxe probleem. We hebben een prachtig draaiboek van tevoren met elkaar gemaakt. En daarin stond dat er 1 hele mooie flyby zou komen. Maar wij vermoeden dat de vliegers in kwestie het iets te leuk vinden. Want die geven ons zojuist door. 12 flyby, nou dus mooi 12 sections en een F-24. Dus waar wij informatie komen ze er nou over heen, over de Vleenbasis heen. Lijkt het erop dat ze elkaar nu weer aan het opzoeken zijn. En we zometeen nog een flyby krijgen. Ik zeg het een beetje tussen aanhalingstekens. Ja, ik weet het inmiddels zeker, want ik zie ze zelfs voorbij komen. Kijk, dames en heren, bijna boven de tribune. Flyby die ze toch, dat is eigenlijk een beetje het landingsrondje. Zodat het gewoon wij die we terug F-sections die erom komen van een missie. Dan komen ze aan informatie en dan brekken ze al om dan de landing in te zetten. De eerste 2 F-sections die binnen het eerste gingen en de F-24 maken het nou op voor het rondje. Om hier op de Vleenbasis Ljouwert en u begrijpt dat we dan nu de landing in te zetten. Het landingsstel is intussen nu. Ik zie overigens bij de F-35 wel de wielen nu naar buiten komen. Dat wil overigens niks zeggen. Het kan ook zijn dat die kijken of dat werkt. Maar het lijkt er toch wel op dat hij nu de procedure gaat starten om te gaan landen. Ze zitten dus nu in het landingscircuit. Ze nemen de vliegtuigen die dus omkomen op de Vleenbasis Ljouwert, die zitten in een circuit om dan de landing in te zetten. Als ze de landing in zetten, dan jouwen ze, het kiest vaak wel jaren, ze krijgen een beetje extra gas bij. Dat is ik nodig, want als je het landingsgestel uitdoet, dan krijg je een heel stuk meer weerstand. En dan neemt de snelheid heel bot al. Nou, de eerste section, die zit je nou weer op een groen. Volgens terug de tweede, dit oer. Jelsen Onvleen komt nou. En de kop van de baan, dat kan we krekjes zien. Om hem dan derde te zetten voor de landing. Volgens terug de F-34. Die nou heel stadig gewoon in de richting gaat van de Vleenbasis Ljouwert. Om hier de landing in te zetten, om hier dan vanuit dus nou definitief. En dan zien we, zoals dat heet, op short final voor de baan, vlak voor de landing, de 35. En daar zit er. De F-34 is op de Vleenbasis Ljouwert. En daarmee raken de wielen de grond hier in Leeuwarden. Het is voor de luchtmacht het begin van een nieuwe periode. En daarbij de kanttekening zelfs ik dat het voor de onbenners een nieuwe periode is. Een periode van, wat brengt het naar je taststel toe om jou in qua leven. Voor de luchtmacht is het niet voldoende. Het jouwt hier ongekende nieuwe mogelijkheden als je de Vleenbasis Ljouwert. Want dan staat hier de F-35 en ik hoor hoe fijn Yvijn reageert op het woord warmte. Denk daar veel aan en het wordt vanzelf ook een beetje warmer van binnen. Ja. Zet je zeggen, maak het er nou een draai. Op de kop van de baan. Daar zit ik een heel soort spotters. Ik denk dat die het ook wel even fijn vinden dat er langs komt. Dat we daar goed op de foto set werk in. Dus zit ik.
nog een van de F-sections die het Niels Krek mooi motorprobleem binnenkam is. Hij maakt nou een aardig stukje rieden, de F34, om hier te komen. Hij maakt eigenlijk het hele Freefield oer. En dan gaat er bij alle verschillende gebouwen langs. Gaat er bij alle gebouwen eigenlijk langs oer de basis in om hier te komen. Nou, wij luisteren hier even naar de muziek. Het Luchtmachtorkest, het Luchtmachtkapel. Mooi dus, onder begeleiding van 2 zangeressen en 1 zanger. Het is hier vrolijk. Ik weet niet hoe vrolijk is het bij de spotters binnen, Maaike? Nee, dat is een hele goede vraag inderdaad. Want hij heeft Krek West en de eerste reactie, ja, dat is net slagen. Het is een teleurstelling, want hij komt van een andere kant. En ik ben wel heel benieuwd hoe dat je valt bij de spotters. Nou, wij zijn zeer teleurgesteld. Ja, dat was een beetje een deceptie, want ze vliegen van de andere kant en ze komen hier naar het Beusdel en we krijgen een noodlanding van een Volkel F-16 en dat nekt dus nog wat, denk ik. Want nu neemt een afslag jeder. En dus hij gaat de gouden bocht om. Dus het vol is nou wat al eigenlijk, de hele binnenkomst. Ja, je hier het net verwachten van Joert. Nee, ik had verwacht dat de luchtmacht iets meer een best doen, zodat ze even een paar keer hier voor de zon springen en zo even mooi over de baan heen. Maar nee, dat valt wat al hier. Hij vlucht wat kriskras over het veld heen. Een beetje een wilde boel is het eigenlijk. Hij hem nog spotten kent. Is er nog een goede foto maken? Ik ga hem wel spotten kennen. Ik ga een foto maken, dat noem ik direct op stier. Dus ik denk wel dat het ongeveer goed gaat. Maar het valt me wat aan. Ik heb mooie foto's verwachten. Maar hij telt wel voor mij voor de verzameling. Hij vertelt wel mooi voor de verzameling. Ja. En de formatie is wel leuk natuurlijk. Met alle kerstens daar had ik wel een mooie foto van maken. Dus ik ben op zich wel een beetje tevreden. Maar ik heb mooi verwachten. Het hier volle beter kennen. Ja, want je hebt hier niks aan mooie apparaatje bij jou. Dat je hier kon wat er gebeuren zou. Kon je daar nog op inspelen? Ja, wel ja, daar kon ik wel op inspelen. Maar ja, dat kwam echt door die F-16, die Volkel F-16 die nou kijk noodlanding maken had. Die gaat hier voor de neus in. Die moest eerst afhandelen worden. En dan zie je er hier wel de aanslag letter kwam. Maar dat had dus een beetje nekt. Dus wie een noodlanding even. Die hier rook in de cockpit en die kreeg de voorrang voor alles natuurlijk. En dat is een beetje partenspelen al in mijn hand. Dat het nou correct op dit moment gebeuren, maar natuurlijk had zoiets. Kijk, dat F-34 komt dat kijk nou een keer met noodlanding. Ja, dat kan natuurlijk altijd gebeuren, maar op deze dag hield eigenlijk net zijn matten. Nee, en helemaal net je voor de neus net. Hè? Het is zo. We gaan af komst gaan om wel op een foto krijgen. We hadden het moment mooi maken, dus. Daar is het. Ja. Heb ik hier over een hoes. Ja, ik zag het inderdaad wel achter me. Meestal met de kaart werden natuurlijk. We hadden de hele dag hier op wachten en die ging ik al weer richting de dik. Maar ik ben wel benieuwd dat er wie meer mensen nou dezezelfde spanning west had. Ja, hoe kwam het bij jou? Had jou een spatten kent? Ja, eigenlijk niet. Het is eigenlijk best teleurstellend. Er zijn zoveel mensen die er echt heel naar uitkijken. Niet alleen voor de nummers, maar ook gewoon alles wat erbij komt kijken. En als je dan gewoon ziet dat het eigenlijk gewoon weinig tot niets voorstelt. Dat is dan doodzonde eigenlijk. Een gemiste kans. Want waar moest u vandaan komen? Ik kom zelf uit Dokkum. Uit Dokkum ook, ja. Dus u heeft gelukkig niet vanuit Brabant of Duitsland hier naartoe hoeven rijden. Maar de teleurstelling is net zo groot. Ja, eigenlijk wel. Dus je ziet dus dat het gewoon eigenlijk een gemiste kans is. Een doodzonde, een prachtig weer erbij. Er zijn mensen die inderdaad van heel ver moeten komen. Mensen die er echt een hotelovernachting aan vastknopen. En dan zie je dus dat eigenlijk de luchtmacht weinig laat zien van het prachtige toestel wat het is. En wat we met z'n allen betaald hebben. En wat voor ons veiligheid gaat bieden hopelijk in de nabije toekomst. Daar had u wel wat meer van verwacht. Ja, en daar wil ik het graag bij laten. Ja.
Dan doen we dat. Ik hoop dat u toch alsnog een goed kiekje gemaakt, een goede foto gemaakt heeft. Ja. En dat u daar alsnog wel een beetje van kunt genieten. Precies, en anders kunnen we altijd nog even via YouTube. Er zijn altijd mensen die daar heel sterk in zijn. Kunnen we het altijd even via YouTube even terughalen. Ja, Huh? ja. Nou. Helemaal goed. Nou, ik ben wel benijd. Ik zeg, ik krijg nog wat ban omstruun. Ik ben wel benijd wat die er natuurlijk voor voelen. Maar die binnen echt al voortron zat ik zien. Even zien. Meneer? Nee? Nee, dank je. Nee, nou, meneer wil niks zeggen. Even zien of we nog wat liefhebbers vinden kennen. Hier zit ik nog een met mijn zoon op een bank. Nee? Ben je teleurgesteld? Nee hoor, dat niet. Nee hoor. Ja, super vet toch, maar het is alleen jammer dat ze dan een beetje uiteindelijk die andere kant erom open gooien. Ik bedoel, hier staat 3000 man denk ik of zo. En dat weten ze en dan gooien ze uiteindelijk toch die andere kant open. En dan niet eens even het laatste moment even hier taxi even neerstaan, zodat we even een mooi schot kunnen maken. Dat zou het afgemaakt hebben. Dat is toch jammer. Dat is jammer. Heb je nog wel een goede foto kunnen maken? Ja, tuurlijk, uiteraard. Dat ze hier overkomen is natuurlijk heel vet. Alleen jammer net even niet even in het zonnetje. Dat is het jammer, maar voor de rest... Wat vond je nou het mooie speciale moment van vandaag? Toch die 4 bij elkaar dat ze overvlogen. Dat is toch wel nummer 1. Dat was wel heel bijzonder. Ja, zekers. Mooi. Heb je dat toch wel weer gezien? Ja, dat is zeker waar. Ja. Nou, gelukkig dus nice teleurstelling. Toch blijdschap, want ja, ze hebben natuurlijk wel voor jou een hele mooie vleentuigen uit de geschiedenis en naar je toekomstige vleentuigen bij elkaar vleenen jongen. En dat maakt het voor de vleentuigspotters het ik wel weer heel mooi. Happy birthday wordt er hier spelen door de luchtmachtkapel, het luchtmachtorkest. Ondertussen heeft de F-35 eigenlijk een rondje maken oer de vleenbasis heen. Zo nou en dan kon je een beetje een beeldje van waar die delkamer en eigenlijk giet bij alle squadrongebouwen alle gebouwen die je binnen en oeros 10 wil meesken op het dak om toch even te zien van wat brengt die naar je toekomsthuis. Voor een heel soort mensen in dit werkje. Bezit het ik een enorme verhoring, want als het echt nooit is, dan is het toch in opleiding matten om werkje te kennen, werkje te maaien ik aan de F-35. Het is een opleiding van een 3 mannen in totaal. Eerst een mannen in Arizona en daarna een mannen in Florida en daarna moet je weer in Nederland om nog eigenlijk weer te beginnen met het leren om te gaan in de praktijk met het taststel. Nou, we zitten even te zien dat we in de vierde al kennen. Als hij er al komt, de 2 brandwachtauto's staan klaar om samen met het wettergordijn omheen te zetten en te spuiten. Maar intussen het, denk ik, de piloot, de Vlaender, in de smaak te pakken om overal wat bedeld te gaan. En staan wij hier mooi al je mensen van luchtmacht die heel wat ontzwingen binnen op de muziek. Te wachten eigenlijk op toch wel nou die onkomst van het naar het taststel, de F-35. Zodat je vaak hebt bij ceremonies, rent alles uit. Hier dus ik weer. Maar goed, het zal je nooit heel lang meer doorheen. Stel voor dat er even een meisje, als hij de zaal aankomt, dan ben we er weer. It was still the way
De F34 die is dus nou echt ook aan op de vleerbasis Ljouwert. Hij riet nou nog een meter als, ik denk, 400. En dan is hij hier te plak. Ja, een historisch moment wat de luchtmacht al zei. De verovering dus van een wapensysteem, van een nieuw wapensysteem. Van dus de oude generatie, het oude toestel. Mooi, ja, de vijfde generatie jachtvliegtuig. Op de achtergrond ken je het al jaren. Het geraas van de motor. En daarin dus de piloot Ian Knight. Die het om hem heen shirt en dan eens even zwaait. En nou exact het midden of zie ik het midden wordt hier toch een rode lijn. En nu toch het wettergordijn Henriet. De plaats is wel prachtig. Het is eigenlijk een soort van ruimbogen dat er terug heen komt. Sinds zit er prachtig op. Het is schuim dat er doorheen gaat. Ik weet net of dat nou correct de bedoeling is hier. Want de hele cockpit is nou een pak van wiet. Je kunt het een soort van schuim champagne doop nemen. Misschien dat ze er even nog een oorwettensysteem op zetten. Maar de F34 komt je nou te plak en als ik het zag zocht er staat een mooi oranje hesje. Helpt er het toestel binnen naar het centrum daar tussen de twee tribunes in. De meeste mensen die hadden hier eerder op in. Dat is het wel degelijk nodig. Ga je er net en dan ga je nou aanspreken probleem naar het eerder. We kunnen Skoemik roepen dat roept is. Met een beetje een deur achterom. En dan zie je dus nou dat de F34 nou te plak zit. En dan is hij dus nou op de vleerbasis Ljouwert. Dus nou definitief. We sluiten de livestream samen met hoor. Meer beelden doen in de zon. En let op zelfs meer reacties op de radio.